Krikke, moeilijke middag. Zeker een moeilijke middag. Ja. We moesten kampioen spelen. En ja, Ketba is de te kloppen ploeg natuurlijk. Dus, nee, het was inderdaad geen simpele wedstrijd. Ketba speelt nog denk ik mee voor behoud. En we wouden het vandaag gewoon afmaken. En ik denk dat het een schone wedstrijd was. 26-22, een mooie uitslag. En ja, terug naar de topleague waar we eigenlijk horen. Ja. Het was een beladen duel, hè? Ja, de zenuwen stonden heel erg gespannen. We waren ook iets nerveuzer dan anders, denk ik. Die titel zal wel meespelen bij sommige mensen. En ja, we hebben heel hard gevochten en Ketba heel lang meegegaan. En ja, misschien had Ketba zelf een puntje verdiend vandaag, maar ja, we wouden het hier niet afgeven. Hè. We moesten winnen vandaag. Ja, ik zeg het, we hebben er heel hard voor gevochten. Met enkele schitterende korven, waarvan misschien wel de mooiste van jou? Ja, inderdaad. Er zijn wel wat schoon korven gevallen. Ook een paar afgekeurde. Maar je weet dat de buiten binnen is zo. Dat mag zo'n ding wel. Hè. Het publiek betaalt, het publiek wil ook iets zien. Dus ik denk dat je volgende week ook nog zo'n ding zal zien. Wat krijgt het publiek volgend seizoen in de topleague te zien van dit Rivira? Ik hoop veel punten natuurlijk en veel golen. Maar wij gaan natuurlijk zoals elke week onze huid heel duur verkopen. En wij kunnen van iedereen winnen, maar we kunnen ook van iedereen verliezen. Dus volgend jaar ja, het valt te bezien. En dat gaat met de oude en de jonge garde zijn? Ja, we hebben natuurlijk een heel goede juniorenlichting. We hebben ook een hele jonge groep, buiten de Midji, dat al bekend 45 jaar is. Maar die gaat ook normaal gezien nog 1 jaar hopelijk toch meespelen. Dus ik denk dat iedereen blijft en er komt een heel talentvolle groep over. Dus dat kan wel eens voor ons een interessant seizoen worden.